al op de HAVO praktijkgerichte zorgvakken krijgen. Bij het Calvijn College doen ze het. Ik wil later zelf ook heel graag in de zorg gaan werken. Dus toen ik zag dat dit er misschien zou komen, ja, heb ik me daar wel gelijk voor opgegeven. Want het lijkt me heel leuk om dan hier al ervaring op te doen. En verder in deze Zeeland nu. Busjes op afroep in Hulst en Terneuzen. En bijzondere vondst onder de motorkap. Goedenavond. Inspelen op de vraag vanuit bedrijven en instellingen, maar ook op de behoeften van HAVO-leerlingen. Dat doet het Calvijn College in Goes met een praktijkgericht programma. Als eerste in Nederland begon het Calvijn College jaren geleden al om 4 en 5 HAVO-leerlingen met interesse voor techniek 1 dag per week praktijkgericht bezig te laten zijn. En dit schooljaar is dat uitgebreid met een nieuwe richting, de zorg. Je moet je hand onder de hiel houden. Het praktijkgerichte programma Zorg is niet voor niks toegevoegd aan het aanbod. Vraag vanuit leerlingen, waar is de zorg? Dat wil ik graag gaan doen, dus dat was een vraag. Tegelijkertijd zien we ook de behoefte vanuit het werkveld. Hè. Ja, schreeuwend tekort aan mensen in de zorg. Ja, wie gaat die opleiden? Dus ook daarin bijdragen om te zorgen dat die leerlingen naar het hbo gaan. En met deze praktijkgerichte HAVO kunnen leerlingen alvast kennis maken met de toekomst. Ik wil later zelf ook heel graag in de zorg gaan werken. Dus toen ik zag dat dit er misschien zou komen, ja, heb ik me daar wel gelijk voor opgegeven. Want het lijkt me heel leuk om dan hier al ervaring op te doen. Ik wil in het ziekenhuis werken als verpleegkundige. Dus ik vond dit een goede voorbereiding voor het beroep later. De praktijkgerichte HAVO werd bijna 10 jaar geleden bedacht op het Calvijn College. Inmiddels wordt het op meer dan 250 middelbare scholen gegeven. Ergens zijn we daar natuurlijk ook wel trots op, maar het gaat uiteindelijk om waar heeft de leerling behoefte aan, hoe kun je die het meeste helpen. Ja, en dat doe je door die dingen bij elkaar te brengen. Dus je moet kijken, wat is de havist? Dat betekent een leerling die graag leert, maar tegelijkertijd ook graag dingen toepast. Ja, dan moet je het programma op aanpassen en dat doen we hierbij. Leerlingen kunnen 4 verschillende richtingen kiezen: zorg, technologie, educatie en economie. In 4 HAVO krijgen ze 4 dagen gewoon les. 1 dag staat in het teken van de praktijk. In 5 HAVO lopen leerlingen 1 dag stage bij een bedrijf. Ja, je proeft echt de sfeer, hoe het gaat zijn in de toekomst. En zo kan je daar makkelijk achter komen op een hele laagdrempelige manier. Wat je later echt wil worden? Ja, eigenlijk wel, ja. Leonore, misschien zijn deze stoffen ook wel leuk om toe te passen op de gordijnen of op de stoelen, zeg maar. Ja, het past er perfect bij eigenlijk. Hè? Leonore loopt stage bij TMC in Goes. Ook al kost het tijd een stagiair te begeleiden, dit bedrijf vindt het wel belangrijk. Het is voornamelijk echt wel de maatschappelijke bijdrage en ook al een stukje waarom wij juist de stage kunnen aanbieden naar hun. Omdat ze twijfelen van ja, wat past bij mij, wat is leuk. En ja, dan kunnen we ook samen kijken van hey, wat past binnen ons vakgebied eventueel bij jou. En ja, wellicht met andere stages kunnen ze dat ook weer bekijken van wat dan weer bij hun past. De leerlingen die de nieuwe richting zorg volgen, krijgen de praktijklessen op het Hoornbeek College. We hebben zelf de faciliteiten niet, we hebben de kennis niet in huis en Hoornbeek dichtbij. En die doen precies wat wij nodig hebben. Ja, dan is de samenwerking eigenlijk een heel logische. Hier krijgen we de praktijklessen en in Goes, gewoon in onze eigen school, krijgen we dan theorielessen. Dus dan krijg je daar uitleg over en dan is het gewoon echt leuk dat je het dezelfde week nog mag doen. En ook met levende personen, zeg maar. De praktijkgerichte HAVO is voor de school zo'n succes dat ze erover nadenken de richtingen nog verder uit te breiden, zodat alle havisten 1 dag per week met de praktijk bezig zijn. Ja, top. Ja, dan is het gedaan. Werkgevers willen dat het Zeeuwse deel van de A58 wordt aangepakt. Vandaag is demissionair minister Tiemann van Infrastructuur in Brabant om te praten over verbreding van de weg daar. Maar de Zeeuwse afdeling van werkgeversorganisatie VNO-NCW is daarbij en wil dat het Rijk ook onder meer kijkt naar technische problemen die telkens zorgen voor afsluitingen van de Vlakentunnel. Gladheid op de weg bestrijden met mobiele camera's. Rijkswaterstaat is daarmee gestart in de buurt van Sint-Philipsland. En het is een primeur in Nederland. Het gaat om een soort lantaarnpaal met camera's en meetapparatuur erop. Het is een weerstation. En die gebruiken wij om te kijken, vooral in het winterseizoen, om te kijken of het glad is op de weg en of het gestrooid moet worden. Een flinke domper voor de voetballers van Hoek. Aanvaller Steve Schalkwijk, hier nog in actie, is waarschijnlijk de rest van het seizoen uitgeschakeld door een zware knieblessure.
Schalkwijk viel woensdag uit tijdens een duel met FC Eindhoven in het KNVB-bekertoernooi. Een MRI-scan heeft inmiddels uitgewezen dat zijn voorste kruisband is ingescheurd. Nadat andere delen van de provincie er al eerder mee begonnen, schakelen nu ook de gemeenten Terneuzen en Hulst vanaf vandaag over op een nieuw flexibel vervoerssysteem, de Flex. Dat houdt in dat reizigers onder meer taxibusjes kunnen boeken als aanvulling op het openbaar vervoer. Het is een super aanvulling, aangezien dat het flexvervoer rijdt van 6 uur 's morgens tot 11 uur 's avonds. Het is te boeken via een app of via de centrale, dus je kunt ook gewoon bellen. En dan zorgt de taxi dat hij bij een hub staat, zoals het mooie bord hierachter. En dan pikt hij jou op. En waarom is de Flex eigenlijk nodig in Zeeland? Kijk, we zien overal dat er toch wel een tekort is aan openbaar vervoer. En op zich is het ook voor de provincie dan eigenlijk heel duur om bussen overal te laten rijden, terwijl er geen mensen meegaan. Die mensen moeten straks wel met de Flexbus meegaan. Maar zijn Hulstenaren van plan om dit nieuwe busvervoer te nemen? Ik denk het eigenlijk niet. Ik heb de bus niet nodig. Nee. Ik zie dat jullie een ander soort bus hebben. Ja, precies. Dit is de kinderbus. Daarmee gaan we het fruit ophalen hier. Ik vind dat heel goed. Zo kan iedereen nog op zijn manier toch ergens komen, want het openbaar vervoer hier is niet best. Ik heb er zelf ook weer meegemaakt. Het was verschrikkelijk. Een bus die niet rijdt en zo. Dus ik ben er blij mee. Uiteindelijk gaat de Flex in heel Zeeland rijden. De volgende regio die aan de beurt is Walcheren. Stel je voor, je loopt niks vermoedend door een rustig Zeeuws dorpje en ineens sta je oog in oog met een brullende dinosaurus. Het gebeurt gewoon in Oud-Vossemeer. In een loods worden de prehistorische reuzen tot leven gebracht door 3 restaurateurs uit Zuid-Amerika. Cultural Exhibition is a company that makes exhibitions and travels all over the world. But our main exhibition is from dinosaurs. We have like 7 or 10 dinosaur exhibitions. And we also have sea monsters, Van Gogh, Da Vinci's en Miguel Angelo's. De reden dat het bedrijf in Oud-Vossemeer is gevestigd heeft alles te maken met de afstand tot de Rotterdamse haven. Our company has an exhibition all over the world. Our boss wants to have something near Rotterdam because it's a good port to travel to all different parts. So he was finding something near Rotterdam and also a big spot, a big warehouse to have these big, enormous dinosaurs. So that's why we are in this city particular. Het restauratieproces van de dinosaurussen bestaat uit diverse onderdelen. We have a mechanical part that we fix the motors, the framing and all the inside of the dinosaurs. We have the part of the computers that we fix the cables, the fuses and all the inside of the computer for the movements. And then we do like the foam to make the form of the dinosaur, the legs, the different parts that are missing or that are broken. And the last part is to do the skin with all the different drawing that has the skin of the dinosaur and paint it. Hoe lang het herstel duurt heeft te maken met verschillende factoren. If it's a little dinosaur and it's not so broken, in less than a month we can fix it, or it's little less. But the big dinosaurs or the ones that are very damaged, maybe 4 months, and depends if we put the 3 of us in one dinosaur, of each one have one dinosaur, depends on the size of the dinosaur and the damage it has. Als een dinosaurus volledig is gerestaureerd, gaat hij op transport naar de volgende tentoonstelling. Some trucks come here to the warehouse. We load the trucks. They go to Rotterdam. They go in ships to, for example, this set is going to Uruguay. And then some of us is sent to Uruguay to load out the trucks and assemble the exhibition there. De inwoners vinden het ontzettend leuk dat het bedrijf in Oud-Vossemeer is gevestigd. Because they have little children that come all the day. All the weeks we have people that enter here. We invite them to pass, to see the dinosaurs, to see the process of what we do here. And we share a lot with the guys here. En meer
dierennieuws. Een bijzondere vangst afgelopen weekend in een autogarage in Vlissingen. Want daar kroop in de showroom tussen de auto's een slang. Monteurs wisten het dier te vangen en vanochtend werd de slang naar reptielenzoo Iguana gebracht. Hallo. Ja, dankjewel. We hebben een slangetje meegebracht. Ja, die gaan we een goed plekje geven. Ja, heel fijn. Dus hartstikke bedankt voor de opvang en de goede zorgen. Hij zag er alert uit, met zijn oogjes wijd open gesperd. En hij was al meteen vrij nieuwsgierig en actief. Dus dat is een goed teken dat hij op het oog niks mankeert. Dit kleine slangetje kroop afgelopen weekend nog door de showroom van een autogarage in Vlissingen. Het gaat om een dobbelsteenslang, een jong exemplaar. Deze soort komt voornamelijk voor in warmere landen. Het vermoeden is dan ook dat hij in Turkije onder de motorkap van een auto is gekropen en mee is gelift. De reden die bij mij zo te binnen schiet is dat het diertje op zoek was naar een plekje om mogelijk te gaan overwinteren. En daar zoeken ze dan graag een warm plekje voor. En dat zo'n afkoelende motor van een auto in combinatie met de donkere kruipruimtetjes die je daar zo in hebt, dat hij dat verkeerd aanzag voor een goed overwinterplekje. Dat hij in de auto is gekropen en daar dacht van, hier blijf ik lekker slapen. De komende dagen blijft de slang in quarantaine en wordt hij onderzocht. Het liefst brengen we ze terug in de natuur. Dat proberen we altijd te doen, dat is niet altijd evident. En anders zoeken we een gelijkaardige dierentuin of natuurpark waar het dier dan permanent naar terecht kan. Tot die tijd is hij hier in goede handen. Het begon vandaag met veel ochtendrood en met opklaringen. Maar de bewolking werd toch overheersend en lokaal viel ook wat lichte regen daarna. Morgen een droge dag en het wordt qua temperatuur ook iets warmer. En dat zachte weer dat gaat zich de komende dagen verder ontwikkelen met 15, 16 graden en ook enkele zonnige periodes. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.